72. Of nee, 77. Dus ze verdienen maar 40 euro op? Ja, maar ja. 35. Ja, maar het ligt eraan hoeveel meer pakjes jij haalt, hoe meer jij verdient. Plus je moet ook nog het stijlen en het feunen erbij rekenen. Dus uiteindelijk kom je wel meer dan 40 euro uit. Maar dat komt nog over die 111 euro heen? Ja. Het feunen wel. Ja. Het stijlen. Ja. Maar ja, dan zou je 15 mensen moeten behandelen om überhaupt de investering terug te krijgen. Maar de investering was toch 500? Ja. Dan heb ik toch niet 15 mensen nodig? Jawel. Want je inkoop gaat er toch eerst vanaf? Oh ja, zo, sorry. Ja. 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 Maar wat denk je dat er misgaat? Ik denk dat het te duur is. Ik denk dat de doelgroep het te duur vindt. En ik kan het ook niet voor minder doen. Dus ik denk dat. En nu? En nu ben ik een ervaring rijker. En 500 euro? Ja. Dat wel. Kunnen we dat apparaat niet verkopen? Nee. Liever niet. Dan moet er wel geld verdiend gaan worden. Ja, dat is zo'n toch ook met mijn Survivor Jacks en zo? Nee, maar dat zie je wel los van elkaar natuurlijk. Kijk, weet je wat het ik is? Ik knip toch ook? Nee, weet ik. Maar dit is een investering voor extensions, toch? Ja, maar dat staat toch niet los van de andere dingen die ik hier binnen haal? Ja. Oh, dat vind jij van wel? Ja. Wow. Uiteindelijk voor de winstberekening voor jezelf niet. Maar op het moment dat we een investering doen in extensions... Ja. Dan verwachten we ook dat het terugverdiend wordt met extensions. Ja. Snap je, het moet niet zo zijn dat we investeren in extensions... en dat jij dan zegt, ja, maar ik verdien het terug met Survivor Jacks. Dan hadden we net zo goed niet kunnen investeren. Nou ja, ik ben wel... Ik weet zeker dat als ik hier ooit buiten kom, dan kan ik extensions zetten. Dus ik ben wel een ervaring rijker, waar ik heel blij mee ben. Maar ik weet dat dat vanuit zakelijk opzicht er niet echt er beter van wordt. Maar ik ga mijn best doen en ik hoop gewoon dat er uiteindelijk klanten komen. Maar hoe ga je dat doen? Ja, weet ik veel. Mensen weten dat het er is. Dus ze moeten zich aanmelden of een mailtje sturen. En hoe zit het voor de rest in Nederland met de prijzen? Ja, die zijn nog duurder. Nog duurder? Ja. Maar weten mensen dat? Ik denk nu wel. Moet je dat niet ook duidelijk uitlichten? Ja, kan. Ik praat er wel vaak over als ik mensen knip, dat ik ook extensions doe. Alleen, de meesten vinden het gewoon te duur. En ik kan niet in hun portemonnee kijken of ze het überhaupt wel kunnen betalen. Dus ik doe mijn best. Ik kan er niet echt ook een promotie over maken. Ik zou niet weten hoe namelijk. Nou ja, net zoals dat je... Kijk, weet je wat het is? Je maakt de keuze om wel te gaan flyeren voor de filmavond. Ja, maar dat is echt mijn droom. En het kappersvak is leuk en aardig en dat doe ik al 10 jaar. En dat ik er nu iets bij heb geleerd wat ik nog niet wist, daar ben ik ook heel blij om. Maar het is niet iets wat ik dadelijk hier buiten nog wil gaan doen. Maar je wou wel vol voor gaan, toch, hier? Ja, hier wel. Ja. Maar dadelijk hier buiten wil ik gewoon echt voor actrice gaan. Maar is het dan niet handig dat je op de achterkant van de flyer voor de filmavond de extensions doet? Qua promotie bedoel je? Yeah. Ja, dat zou kunnen. Ja, ik denk dat dat een goed idee is. Ik zou er in ieder geval over na gaan denken. Want je hebt natuurlijk wel een kut verhaal als je een groep uit moet leggen. Ja, maar ik ben wel een ervaring rijker. Voor nee, ja, dat snap euro. Ik. Dat is natuurlijk... Ik doe toch mijn best. Ik weet niet, ik kan niet nu extensions gaan kopen en het bij iedereen hier gaan zetten. Want dat kost gewoon te duur. Er is niet echt een manier om dat uit te lichten. Nee, dat zeg ik ook niet. Ja, jawel, tuurlijk wel. Je zou het op de achterkant van de flyer van de filmavond kunnen. Ja, inderdaad, op zo'n manier. Ja. Maar het is niet dat maar ik probeer het er wel creatief over na te blijven denken. Snap je? Want het moment dat jij tegen mij zegt, ja, maar ik ben wel een ervaring rijker. Daarmee pretendeer je eigenlijk, we zien het allemaal. Ja, maar voor persoonlijk ben ik wel een ervaring rijker. Het is dat jullie er, wij schieten er niks mee op. Maar ik wel, ik ben wel, ik kan nou, het wel heeft ons zelfs veel geld gekost. Ja, weet ik. Maar ik... Ik heb nu wel iets wat ik nog niet kan. En wat ik nu wel kan. Ja, tuurlijk. Maar dat dus vind ik ook mooi. Alleen voor persoonlijk. Hè? Niet dat ik daar de groep mee help of zo. Nee, dat heeft zelfs geld gekost. Ja. Ja. Ja, dat was leuk geweest, maar dan had je het aan moeten vragen als een droom. En niet als een investering. Waarvan ik van tevoren nog niet eens op de hoogte was dat die dag erna zou plaatsvinden. Mm-hmm. Snap je? Het is wel echt een kut verhaal geworden. Ja. Ik kan er niet veel meer van maken. Je kan in ieder geval kijken hoe je,
hoe je het beter in de markt kan zetten. Ja, ik vond dat een goeie, met die flyer. Maar probeer zelf ook na te denken. Ja, mijn filmavond staat nu even voorop, Jess. Ja, maar dat kan je toch niet uitleggen? Dat kan je toch niet verkopen? Ja, maar mijn filmavond is toch ook belangrijk? Maar je hebt een investering... Kijk, je vraagt een investering voor je droom. Dat is actrice worden. Die krijg je. Mm-hmm. Er moet er wel een filmavond georganiseerd worden om uiteindelijk wat geld terug te verdienen. Nou, de grote vraag is of we daar überhaupt de kosten op kunnen gaan draaien. Mm-hmm. Dan krijg ik als verrassing... Maar als ik daar me 100% voor inzet, waar ik nu mee bezig ben, dan wil ik me gewoon focussen op één ding. En ik wil me niet focussen op tientallen dingen die ik hier aan het doen ben. Maar... Ja, maar dan had je nooit moeten beginnen aan de extensions. Ja, maar die extensions... Ik heb nog steeds volle vertrouwen erin dat die uiteindelijk echt wel gaan lopen. Maar hoe hoop dan? Gewoon dat, ja, ik hoop gewoon dat de juiste mensen weten dat het buiten nog duurder is dan hier binnen. Ja, maar dan moet je daar wel mee bezig gaan. Snap je? Dan zoek je prijzen van andere salons. Ja, heb ik al gedaan. Ja, en dan zet je die op de achterkant van je flyer van de filmavond. En dan vergelijk je die prijzen met onze prijzen. En dan zeg je, uw voordeel is zoveel euro bij zoveel setjes bijvoorbeeld. Maar zorg dat je ermee bezig bent. Kijk, het moment dat jij tegen mij vertelt, maar ik ben wel een ervaring rijker. Dat voelt voor mij als, nou, ik kan die investering wel op mijn buik schrijven dat die terugverdiend wordt. En dat kan nooit de insteek zijn natuurlijk. En helemaal niet voor een investering waarvan die in één keer als verrassing binnen 24 uur moet plaatsvinden. Persoonlijk voor mij wel een ervaring rijker is, maar dat ik qua geld, het kostte inderdaad 500 euro. En dat ik daar niet dat zakelijk gezien niet echt juist is. Of in ieder geval dat ik jullie daar niet mee help. Nee, maar je kan wel zorgen dat je er alsnog het beste van gaat maken. Ja, maar ik doe mijn best. Maar nu tot de filmavond heb je daar geen tijd voor? Nou ja, ik wil me wel echt 100% inzetten voor de filmavond. Dus dan hou je geen tijd over om te bedenken? Ik hou vast wel wat tijd over, maar ik moet even kijken of ik daar mijn tijd aan wil besteden. Huh? Maar je hebt toch net een investering gedaan van 500? Ja. En nogmaals, ik kijk of ik er tijd voor heb. Oké, dan kijk ik met je mee of je er tijd voor hebt. Hoe zit het met jouw laserpeeling dan? Ja, de eerste maandtermijn is terugverdiend. En daarna is maar de grote vraag of het goed gaat lopen. En dan gaat hij alsnog terug? Ja, als het niet anders is, is het niet anders. Ja. Oké. Ja. Maar daar heb ik wel veel aan gedaan. Zoals? Zoals? Ja. Alle inwoners behandelen. Het spandoek van eigen zakgeld betaald. Mm-hmm. Behandelding betaald. Hoe heet het ook weer? De jas. Ja. De bezoekers die op het terrein zijn geweest, de acties bedenken, op de webshop zetten. Mm-hmm. Dat is anders dan alleen Lexi-extensions inzetten, volgens mij. Ja, maar kijk, jij hebt het apparaat en jij kan dat nu meteen al bij de bewoners, kan je dat doen. Ik moet een bestelling gaan doen van best wel wat geld om bij een andere bewoner hier ook extensions te gaan zetten. Het kost gewoon heel veel geld. Ja, maar dat wist je toch van tevoren? Ja, maar dat wist jij toch ook van tevoren? Hoe bedoel je? Nou ja, dat als ik iemand anders hier ook extensions wil geven of erin wil zetten, dat het dan ook geld zou kosten. Nou, laten we even eerlijker over zijn dat dit voor mij die 500 euro nogal als verrassing kwam dat het toch de volgende dag ja, was. Ja, maar dat weet ik. Ja. Maar ik bedoel meer van om het echt inzichtelijk te maken dat ik ermee bezig ben en dat dat hier gedaan of dat je het hier kan doen. Dan zou ik weer geld moeten inleggen voor extensions en dan kan ik het weer bij een bewoner doen. Maar is het niet al te gek voor woorden dat het 4 dagen heeft geduurd of zo voordat de foto's online stonden? 4 dagen? Ja, dat van Lexi. Nou ja, maar het stond er wel op. Maar de foto nog niet? Nee, maar het stond er wel op. Maar 4 dagen? Ja. Ja, dat kan toch... En als ik naar je toe kom voor die extensions, hè, wat is dan precies de reden dat je begint over een laserpeeling? Ben je het niet eens met wat ik zeg? Of moest je gewoon even kijken waar kan ik jou op pakken? Nee, zeker niet. Maar jij zat ook in dezelfde situatie. Het moest terug of je moest het terugverdienen. En moest je ook promotie ervoor maken en dingen verzinnen zodat het toch gaat lopen. Ja, en dat heb ik gedaan. En dan uiteindelijk... Dus ik vraag nu net aan jou van wat heb jij dan gedaan? Misschien dat ik er iets van op kan pakken.
Nou ja, maar dat is wat ik tegen je zeg. Je kan in ieder geval de achterkant van de flyer gaan gebruiken. Ja, en voor de rest zelf over nadenken. Maar kijk, ik ben best bereid om je mee te helpen denken. Hè? Mm-hmm. Volgens mij help ik altijd mee als mensen me vragen of ik mee wil helpen. Maar op het moment dat jij dan tegen mij zegt... ja, nou, ik weet niet of ik er wel tijd voor ga hebben tot de filmavond. Ja, maar waar moet ik dan mijn motivatie vandaan halen... als jij zelf al niet gemotiveerd bent om je eigen product in de markt te zetten? Ik ben wel gemotiveerd. Het is gewoon meer dat ik me echt op de filmavond wil focussen. En ik wil gewoon echt heel graag dat dat gaat lopen. Maar lieve schat, heb je daar echt 16 uur per dag voor nodig? Nee, maar ik weet wel dat ik straks aan mijn flyers ga beginnen... en dat ik vandaag de scène met Brandon en met iedereen die de bar scène heeft... daar wil ik mee gaan oefenen. Maar we leven op 8 augustus. En jij zegt tot de filmavond, dat is 1 september. Mm-hmm. Dan hebben we nog ongeveer 22, 23 dagen. Dat is meer dan 3 weken. Ja. Nou, dan, je kan mij gewoon niet uitleggen dat je in die tijd niet bakken vol tijd gaat hebben... om te zorgen dat die extensions gaan lopen. En dat geeft geen garantie, hè? Laat dat duidelijk zijn. Ik zeg ook niet van jou dat het een garantie moet geven... maar zorg in ieder geval dat je ermee bezig bent. Ga eens met verschillende mensen zitten om te kijken hoe je het in de markt kan zetten. Mm-hmm. Snap je de prijs vergelijken, dat op een flyer zit en dat op de achterkant van je van de filmavond flyer. Dat zijn de minimale dingen die je kan doen. Ja. Ga eens bij Lexi kijken maar hoe het op dit moment met de extensions gaat. Zet er eens in die kapperstoel neer. Ga eens kijken van, goh, zitten ze er allemaal nog netjes in. Dat zijn allemaal kleine dingetjes die je kan doen om te zorgen dat je ermee bezig bent. En dat, dat is een blijk van interesse in je eigen dienst. Ja. Het is gewoon, en het is niet alleen bij jou, het is... het is bij verschillende dingen. Kijk, ik heb nu de overeenkomst dat als er geen geld meer oplevert, kan hij terug. Mm-hmm. Dus dat is prima. Dat is jammer, want ik had liever gewoon gezien dat het heel veel geld op zou leveren. Nou, als dat niet anders is, is het niet anders, maar dan hoeft het in ieder geval geen geld te kosten. Mm-hmm. Maar dan het is, voor de rest ligt het niet alleen bij jou. Dan zie ik ook een Lexi, die heeft mij beloofd dat ze de broeken gaat verkopen. Die heeft 1 broek verkocht. Snap je? We investeren ook in nagels. Maar ja, tot op heden is ongeveer de helft van de klanten die komen terug met klachten. Maakt niet uit, ze is lerende, dat weet ze zelf ook. Maar in hoeverre is ze nu informatie op aan het zoeken online... om te kijken hoe ze haar eigen diensten kan verbeteren? Hmm. Ik zie het niet gebeuren. Betekent niet dat het niet gebeurt, maar... Ik ben zelf niet echt goed in het promoten van iets waar ik niet weet hoe ik het moet doen. Nee, maar dan weet je wel dat je altijd naar me toe kan komen. Ja, dat weet ik, maar dat... Maar doe dat dan. Dat doe ik niet echt, eigenlijk. Nee. En ik wil je niet aanvallen omdat ik zei van, hoe zit het dan met jouw laserpeeling? Maar het is meer van, jij hebt er ook in die situatie gezeten en wat kan ik eraan doen om toch mijn product te laten lopen? Ja. Kijk, jij hebt het product hier. Jij kan nu iemand gaan lezen als je dat wilt, maar ik heb dat niet. En ik hoef geen spandoek of... Nee. Ja. Nee, maar ik draag je nu in een paar minuten een paar ideeën aan. Snap je die achterkant van die flyer? En bij Lexi even kijken hoe gaat het met de extensions. En waarschijnlijk heb je het gewoon hartstikke goed gedaan. Wat je hebt er aanleg voor en zit ze er fantastisch in. Mm-hmm. Nou, dan kan je zorgen dat je ook nog eens je kan onderscheiden op kwaliteit en op prijs. Nou, en dan is er gewoon geen betere plek om je extensions te laten zetten dan hier, toch? Ja, lijkt mij wel. Ja. En op zo'n moment, als je er dan even niet uitkomt, kom dan gewoon naar me toe. Snap je? Want anders zitten we straks maandag in een vergadering en dan gaan we het hebben over de investeringen die er zijn gedaan. En dan zit je gewoon met een kutverhaal. Ja, wat heb je de laatste week aan gedaan? Ja, helemaal niks. Mm-hmm. Snap je? En in die positie wil je niet zitten. Sowieso moet het geld verdiend worden. Maar... Kijk, ik wil het echt heel graag, hè. Het is niet dat ik het niet wil en dat ik het maar deed omdat ik voor mijn eigen ervaring... Kijk, het is mooi meegenomen, moet ik heel eerlijk bekennen. Maar ik weet gewoon niet soms hoe ik daar... Emotie omheen moet maken. Nee, en dat geeft niet. Dat geeft niet. Maar dan weet je wel dat je altijd naar mij kan komen en dat we altijd wat leuke dingen kunnen bedenken. Mm-hmm. Kijk, je moet mensen benutten op hun kracht. En als dat bij jou het zetten van de extensions is en het knippen en zo, en bij mij het bedenken hoe we in ieder geval de dienst onder de aandacht kunnen krijgen, dan moet je krachten bundelen. Ja. Alright. Thanks. En je hoeft er geen 3 uur per dag mee bezig te zijn. Snap je, als je er een kwartiertje per dag... gewoon even checken hoe gaan dingen, een nieuwe actie bedenken... even brainstormen met mensen of een half uurtje... dan kan je voor de rest bezig met Survivor EX knippen... en de andere dingen en de filmavond. Ik heb best wel veel klanten aankomende week. Ja. Of deze week. Deze week en volgende week. Maandag ook? Ja. Hoe laat? Om 1 uur volgens mij. Oké. Hoezo? Nou, omdat we 10 uur ambulancewens hebben. Maar dat komt wel goed dan.
Hoe lang blijven hun? Twee uur? Nou, ik denk 2 uurtjes, 2,5 uur. Ik denk dat 1 uur wel prima is. Voor Dylan stonden er ook afspraken op de agenda. 12 uur, 1 uur, tattoo-klant. Aanstaande maandag? Ja, maar toen vroeg ik het aan hem en toen... ja, dat was geannuleerd. Nee, maar nee, nee. Hij heeft het geannuleerd om het feit van... Zondag is natuurlijk mijn verjaardag. En ja, dat wordt gewoon een leuk feestje. En toen zei ik van, ik denk dat ik maandag echt verpampus in mijn bed lig, zei ik tegen hem. Toen zei van, oh oké, dan ga ik wel maandag eraf halen, want ik ga maandag ook niet tatoeëren. Serieus? Zo is het gegaan. Ja. Heb ik iemand verraden? Wat vind je ervan? Je mag ook een keer lol hebben hier. En ja, als ik uitga, dan lig ik ook de volgende dag... wel wat langer in mijn bed. Ja, maar als je weet dat je maandag een afspraak hebt, ga je zondag niet uit, toch? Ja, maar hij had geen afspraak. Twee? Tegen mij zei hij dat hij geen afspraak had. Hij had het wel van de webshop afgehaald, maar ik wist niet dat hij een afspraak had. Er staan er twee op de agenda. Ja? Ja, nee, dat wist ik niet. Maar meer dat hij het wel van de webshop had afgehaald. Oké. Ja, wat vind ik daarvan? Stel nou dat hij die afspraken dan wel gewoon geannuleerd heeft. Mm-hmm. Wat zou je daar dan van vinden? Oh, dan zou ik het heel erg vinden. Nee, dat kan niet. Maar als jij geen afspraken hebt en je haalt het van de webshop af maandag, dan zou ik het niet erg vinden. Nou, maar het blijkt ook niet van motivatie. Hoe bedoel je? Nou, kijk, gisteren kreeg hij van twee hele ervaren, fantastische tattooartiesten krijgt hij les. Ja. Hij komt gisteren naar me toe, ik ben weer helemaal gemotiveerd. Mm-hmm. Dan maakt het jou toch niet uit of jij, al moet jij zondagavond dan tijdens dat wij een feestje aan het vieren zijn, gaan oefenen en de nieuwe technieken toepassen die je net hebt geleerd, dan doe je dat. Want je bent gemotiveerd en je hebt een droom. En als je droom is om tattooartiest te worden, dan moet je elke kans aangrijpen. En anders is het gewoon niet echt een droom. Ik snap wat je bedoelt, maar als, als iemand hier jarig is, dan is het toch leuk om dat met z'n allen te vieren. Maar hij is toch echt gemotiveerd? Ja, maar vind je hem niet zijn best doen? Ja. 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 En dat weet hij van me. Ik ben een kleine week geleden ben ik ook naar hem toe gegaan. Ligt hij in een hangmat. Mm-hmm. Niks te doen. Dan ga ik naar hem toe om te zeggen, jongen, moet jij niet gaan tekenen? Ja, dat is een week geleden. Maar hij gaat nu weer tekenen, toch? Tenminste, hij heeft wel al meegekregen om te gaan tekenen. Ja, maar dat weet hij al 2 weken, sinds die afspraak staat. Ja. Hij heeft praktisch niks mee gedaan, behalve elke keer een uurtje als ik hem achter zijn reet aan zit. Mm-hmm. Nou, en als je een droom hebt, dan komt de motivatie vanuit jezelf. Want je hebt een droom. Mm-hmm. Snap je, daar ben ik in principe niet voor nodig. Nee. Als hij een droom heeft, dan kan je die jongen lekker zijn gang laten gaan. Dan wil je af en toe een investering, nieuwe tattoo-machine, helemaal prima. Mm-hmm. Want dan verdien je gewoon veel geld en je bent er heel druk mee bezig. Nu, een paar weken geleden krijgt hij een mailtje, je moet veel gaan oefenen met tekenen. Ja. En de dag voordat ze, gisteren zijn ze langsgekomen, eergisteren vraag ik aan hem, hoe zit nou met tekenen? Ja, bijna niks gedaan. Ik zeg, ja, maar dat kan toch niet, Dylan? Ik zeg, je hebt toch een droom? Ik zeg, zij willen jou helpen. Ze gaan tijd en energie in je investeren. En in principe ook geld. Dan kan het toch niet zo zijn dat je dan uiteindelijk niet veel hebt gedaan. Deel. Heb je alleen de afspraken uit de agenda gehaald of heb je ze ook gecanceld? Ik heb niks gecanceld. Ik heb hier voor jou dat mailtje. Je hebt niks gecanceld? Nee, ik heb niks gecanceld. Ja. 12 augustus. Onverwachts geopereerd worden. Okay. Hij stond 2 keer op die agenda. Ik had hem 1 keer opgeschreven en daarna heeft Andrea hem waarschijnlijk nog een keertje overgenomen vanaf de webshop. En dat was die van 2 uur. Ja. Nou, weet je wat het een beetje is? Als je dan afspraken voor maandag uit de agenda haalt. Kijk, voor mij is het een beetje een samenloop van omstandigheden. Ja. Je moet wekenlang tekenen, er gebeurt niet zo heel veel. Dag van tevoren vraag ik je nog, heb je getekend? Nee, bijna niks. Mm-hmm. Die week daarvoor tref ik je in de hangmat, zeg ik ga even tekenen. Ja. Het is je droom. En kijk, ik kan er wat dat betreft heel nuchter over zijn. Het is mijn droom niet. Ja. Snap je? Maar dan denk ik bij mezelf, dan gisteren ben je super gemotiveerd. En dan nu haal je maandag als optie uit de agenda. En dan begrijp ik dat dinsdag ook gewoon een optie is. Maar ja, je bent... Kijk, stel nou bijvoorbeeld iemand is een kapster. Die kunnen we in principe alleen op maandag. Snap je? Veel kappers zijn op maandag zijn ze vrij. Ja. Als die op maandag langs willen komen, dan zien ze dat niet meer als optie. Maar dat is wel een kans voor jou om nieuwe technieken toe te passen. Ja. Snap je? Dus dan vraag ik me af... Dan hebben we zondag een feestje. Dan kan je een paar dingen doen. Dan kan je of tot het gaatje gaan en maandag uit je agenda halen. Of je zegt, ik doe gewoon even lekker een drankje en ik ga om 12 uur naar bed en ik ben er gewoon om 9 uur uit en ik kan tatoeëren.
Ja, kan ook. Maar ik kan nu ook maandag benutten om juist heel veel te gaan tekenen. Want als het goed is, komen deze week die fineliners en het overtrekpapier binnen. Is dat de reden dat je de agenda... Nee, dat is niet vooral de reden dat ik hem eruit heb getrokken. Nee. Oké. Okay. Dus dat is... Ja, dus dat heeft eigenlijk niet heel erg veel mee te maken. De reden was omdat je een feestje hebt zondag. Ja, ook. En wat nog meer? Maar je had toch geen klanten erop staan? Nee. Maar die stond nog op de belangrijke, onbelangrijke agenda. Ja. En daarom begint Jesse er nu over. Maar die heeft zelf gecanceld. Maar uiteindelijk heb je dan zeg maar de optie voor een afspraak op maandag eruit gehaald. Maar niet alleen dus omdat er een feestje is. Zondag. Grotendeels, want ik wil ook gewoon fris zijn als ik een klant heb. Ja, maar als ik fris zijn kan je ook de keuze maken om niet om 2 uur 's nachts lam naar bed te gaan, maar tot 11 uur te zitten en dan alsnog naar bed te gaan. Dan ben je volgende dag ook fris. Ja, dat kan ook inderdaad. Ja, en die afweging snap ik niet. Nee, dat kan. En ja, daar zijn we dan denk ik heel erg anders in. Kijk, ik zit heel erg in mijn hoofd met Dylan. Dylan is tattooartiest, maar Dylan heeft een droom. En die droom zie ik als... Ik kan niet in je hoofd kijken, maar die droom zie ik als volgt voor me. Die gasten zijn die gisteren, die hebben 10 tattooartiesten. Ja. Hij gaat nu zelf, 2 maanden weg op vakantie. Gewoon lekker uitrusten. Snap je? Dat is zeg maar... Hij had een droom, hij bouwt het op. Ja. Hij heeft waarschijnlijk jarenlang keihard gewerkt. Ja. Praktisch elke dag. Van 's ochtends vroeg tot 's avonds laat. Heel veel feestjes waarschijnlijk geskipt. Ook wel eens naar een feestje gegaan en de volgende dag alsnog op zijn werk geweest. Ja. Om uiteindelijk deze droom te kunnen leven. Mm-hmm. Snap je? En ik weet niet, ik begin dan door die hele situatie twijfel ik een beetje aan hoe zwaar weegt die droom. Snap je dat vanuit mij? Ja en nee. Aan de ene kant snap ik, want jij wil ook voor mij dat het beste is, dat het goed gaat en dat ik mijn droom achterna ga. Maar als ik een keuze maak om maandag de afspraken eruit te halen, er is geen afspraak ingepland. Maar alvast de optie eruit te halen. Dat ik niet voor een verrassing kan komen te staan van hey, zondagavond heeft iemand nog even een afspraak ingepland. Dan is dat mijn pak, Jan. Ja, nee, maar die verrassing die wil je uit het spel halen. Omdat je maandag niet op tijd eruit wil en zondagavond iets eerder wil gaan om maandag fit te zijn. Nee, dat zeg ik niet. Ik zeg niet dat ik er maandag niet op tijd uit wil. Ik wil fris zijn voor mijn klanten. En als ik dan zondagavond lekker een drankje ga drinken en het wordt wat later... Dan wil ik niet hier zo komen te staan van, 10 uur 's ochtends staat de klant voor me. Nee, maar dan kan je het ook vanuit een andere kant bekijken. Het is wel een optie dat er een klant langs kan komen, dat jij kan gaan oefenen voor je droom. Dus ik ga een uurtje eerder naar bed voor het geval dat er toch een afspraak ingepland wordt. Ja, dat zou kunnen. Je kan het op die manier doen, je kan het op mijn manier doen. Het kan twee kanten. Ja, nee. Want nu hebben we ook om 10 uur 's ochtends hebben we die wensambulance, dus in principe zou het goed uitkomen. Nou ja, kijk, vanaf 12 uur zou je de hele middag in principe natuurlijk gewoon kunnen tatoeëren. Ja, maar ik kan ook nu die middag pakken om juist heel veel te gaan tekenen. Want dat hebben hun mij ook als huiswerk opgegeven. Ja, maar dat kan ook op andere momenten, toch? Tuurlijk kan dat ook op andere momenten, maar het kan ook die maandag. En dat huiswerk, dat had je natuurlijk al een keer eerder gehad. Dus ik vind dat een beetje... Ja, maar ik heb nu geen fineliners, ik heb nu geen overtrekpapier. En dat hebben hun mij als huiswerk gegeven. Maar je snapt wat ik bedoel, toch? Ik snap wat je bedoelt, maar snap je ook hoe ik op jou reageer? Nee, niet helemaal. Oké, dat is jammer. Nee, omdat ik gewoon in mijn hoofd heb, Dylan heeft een droom. En Dylan moet gewoon elke kans pakken om te oefenen. Mm-hmm. En als je dan een mogelijkheid uit de agenda haalt om te oefenen, dan begrijp ik dat niet. Ja. En dan zijn we waarschijnlijk ander soort mensen, maar dat geeft niet. Ja, dat kan. Dat kan. Maar het is ja, niet dat hij stil zit. En dan heb ik het even buiten om het tatoeëren. Maar ik snap niet helemaal wat dat ermee te maken heeft. Nou ja, ik vind wel dat Deel gewoon lekker bezig is hier met het tatoeëren en... Maar we hebben het nu toch over een situatie? Ja, weet ik. Je kan toch niet voor de rechter verschijnen die zegt, ja, maar u heeft een moord gepleegd. Ja, maar de rest van mijn leven heb ik geen moord gepleegd. Nee, maar yes, als hij dat wilt, dan moet hij dat toch doen. En je bedoelt het waarschijnlijk gewoon goed, maar als hij dat wil doen, dan moet hij dat toch doen. Hij moet ten alle tijde doen wat hij zelf wil. Alleen we komen nu in een situatie dat ik me afvraag, wat is er gebeurd met die afspraken? Er staan afspraken op de agenda, dan kom ik in een gesprek met jou. En dan hoor ik dat hij het uit de agenda heeft gehaald omdat we een feestje hebben, zondagavond. Dus dan kom jij aanlopen en dan stel ik jou dezelfde vraag. En dan geef ik aan dat ik het niet begrijp. Ja, dat kan. En ik geef jou dat mailtje dat je kan zien van, ik heb niks uit de agenda gehaald. Want dat is 1 afspraak, die heeft ze zelf gecanceld. Dat is mooi. Dan zie ik de optie van, dan kan ik ook die dag vrijpakken.
zodat ik of kan gaan tekenen. Dat verzin ik nu net hoor. Ja. Maar in ieder geval, dan heb ik wel de optie dat ik kan gaan tekenen. En niet dat ik voor de verrassing sta van, hey, 10:00 ochtends staat er iemand hier. Want dat heb ik al een keer gehad hier. Ja, nee, dat begrijp ik, dat begrijp ik. En dan moet je, dan kan je een paar dingen bij jezelf denken. Dan kan je ook denken, yes, ik heb een afspraak. Ja, ja, kan ook. Maar ik kan ook denken, ja, ik ga nu volop tekenen. Nee, maar kijk, je moet vanuit mij echt even begrijpen dat jij gisteren bij me komt en zegt, ik ben echt gemotiveerd. Ja. En ik versta nou niets anders zonder echt gemotiveerd, snap je? Dan hou je hem wel als optie erin en dan ga je voor de zekerheid maar wat vroeger naar bed en drink je één drankje minder. Omdat de kans er is dat je een afspraak krijgt en dat is top, want dan kan je oefenen. Zo bekijk ik het. Ja, snap je? En bij mij matcht het gewoon niet dat je een kleine 12 uur geleden bij me komt, dat je heel gemotiveerd bent. Maar eigenlijk op dezelfde dag, tenminste even ervan uitgaan dat het gisteren is gebeurd dan, die afspraak uit de agenda haalt. De mogelijkheid tot het maken van een afspraak. Ja. Maar dat haalt mijn motivatie niet naar beneden. Ik ben nog steeds even gemotiveerd. Oké. Dus daar ligt het absoluut niet aan. Het is meer dat ik niet voor de verrassing wil komen te staan, dat er dadelijk iemand voor de stoep staat van, hey, ik wil zo'n stuk hebben. Maar het is toch wel een leuke verrassing? Als jij gewoon zorgt dat je fit bent, dan kan je gewoon lekker aan het werk. Het is wel een leuke verrassing, maar dan heb ik liever dat die mensen eerst naar me mailen van, joh, hey, luister, we gaan een afspraak inplannen. Dit is het ontwerp, dat gaan we maken. Want als ze hier op de stoep staan, zeggen van, ja, ik heb je vanmorgen een mailtje gestuurd, want ik kom over een uurtje kom ik langs. Ja, nou ja, moet kunnen toch? Het is niet de ideale situatie. Nee. En ik wil gewoon niet voor die verrassing komen te staan. En daarom heb ik voor die keuze gekozen, heb ik die keuze gemaakt. Dat die afspraak eruit. Maar dan heb je hem er al op woensdag uitgehaald. Kijk, de mogelijkheid. Tenminste, heb je het gisteren eruit gehaald? Ja, was dat gisteren? Ja. Dan heb je hem op woensdag eruit gehaald. Kijk, als jij op zondagmiddag bedenkt, hij is nu nog niet geboekt, ik haal hem eruit, want ik wil niet in één keer zo'n rugstuk maken, is het weer een ander verhaal. Maar stel dat iemand hem vandaag of gisteravond had willen boeken, dan had je nog alle tijd om het voor te bereiden. Ja, ja, klopt. Snap je? Dus dan heeft het onlosmakend te maken met het gesprek over het feestje. En dat vind ik gewoon geen sterke motivatie. Nee, dat kan. Dat hoef je ook geen sterke motivatie te vinden. Maar ja, we vallen een beetje in herhaling. We zijn niet met elkaar eens. Nee, dat kan.